De consumentenkring is van mening dat het volk kritisch moet zijn bij het doen van inkopen. Dit zegt de ondervoorzitter van de organisatie, Rachel Dalger. En als wij kunnen besluiten van ik koop het niet omdat het veel te duur is, dan zullen ze niet meer kunnen inkopen. Toch? Als wij dat besluiten. Ik koop het niet want het is te duur. Waarom is het zo duur? En daarnaast zegt de consumentenkring ook, de regering hoort de stem niet van het volk. En wij zijn het volk. Ze luisteren niet naar ons, want je kunt niet iets zomaar verhogen zonder dat er ergens iets gecompenseerd wordt voor de consument. Dus de consumentenkring is bezig met de voorbereiding om de regering een signaal te geven van dat wij gehoord willen worden en dat gewoon maatregelen door de band treffen niet kan. Dus wij willen het parlement dat onze stem moet zijn, willen we een signaal geven, wat doe je? Want de regering zelf luistert niet naar ons. Dalger zegt dat het niet lukt om rechtstreeks met de regering te praten. De consumentenkring is van plan het parlement te benaderen en hoopt daar een luisterend oor te vinden. Het ligt in de bedoeling dat de zaken waarmee de consument geconfronteerd raakt aangekaart worden in het parlement en dat daar heel kritisch naar wordt gekeken. En we zien dus wel heel graag dat er iets verandert in dat beleid, omdat de consument steeds weer eronder leidt en de consument steeds weer moet inboeten in zaken maatregelen die door de regering getroffen worden. En als we dus kijken naar de nieuwe ontwikkelingen met 1SRD, dan weten we dus niet wat er gaat komen voor de basisproducten in de winkels. Omdat je dus normaal al zonder deze verhoging werden al dagelijks prijzen veranderd. Ze stegen steeds met 25 cent, 75 cent. En nu weer met de 1SRD. We weten dus ook allemaal al dat prijsstijgingen vaak gepaard gaan wanneer dus de wereldmarktprijs van de olie gaat stijgen. En als je dus dat doorvoert in een land waar je nu al een hele lage koopkracht hebt, dan snapt u dat wij steeds minder gaan kunnen kopen. Dalger stelt dat de effecten van de benzineverhoging merkbaar zullen zijn. Ze zegt dat de druk die nu zal ontstaan vanwege beperkte financiële middelen gaat knagen aan de gezondheid van elk individu.